Let's go. $81.61. That's all I got to get to you. Wie is gekomen met het idee? Want jullie zaten in een auto, begreep ik. Ja, we zaten in de auto en ik dacht, ik zat zo in één keer, ik zei van ja, kunnen we niet een toertje doen in Friesland of zo? Ja, maar het was helemaal, het stond in de lucht geschreven, want het was even stil, 5 minuten. We zitten veel samen in de auto onderweg naar optredens. Precies, ja. Het was even stil en toen was hij dus daarover na aan het denken, tegelijkertijd dat ik erover na aan het denken was. Ja. En toen zei jij het en toen zei ik, nou gast, dat ben ik net aan het bedenken hoe we zoiets kunnen doen. Precies. Nou, en 10 minuten later was het idee er. Toen belden we gelijk degene waar de huiskamerconcert zo meteen hebben. Gelijk stonden er 4 optredens. Ja. En zijn we gewoon gaan boeken. En gewoon gegaan. En eigenlijk binnen een week was het gewoon rond, hè? Ja, we zijn wel een beetje gaan bluffen. We zijn al een beetje alles rond gaan sturen voordat we überhaupt alles rond hadden. Ja. Maar het was wel heel leuk. Twee locaties. Ik bedoel, Ja. Probeer maar eens een plek te vinden in Stavoren in januari. Ja, Hinderlopen. In Hinderlopen. Maar gelukkig hebben we 2 hele gave locaties kunnen vinden. Dus die er voor open stonden. En Wat zegt jou de tocht dan? Was het niet Fries? Ik was 5 toen hij voor het laatst gereden werd. Dus dat is op zich de enige herinnering die ik heb. Dat ik 5 was. En hoeveel weet je van dat je als je 5 bent, weinig hè. Mijn vader weet het nog wel heel goed hoor. En die is ook eigenlijk wel ergens wel trots dat we dit gaan doen. Die vindt dat heel leuk. Toch even mijn ouders betrekken hè. Ja. Een klein beetje winter. We hebben het Elfsteden weer meegenomen. Daar ben ik wel hartstikke trots op. Dat hoopte ik eigenlijk wel. Ja. Maar het is fantastisch. En we hebben een mooie crew, we hebben alles lekker in de auto en we gaan gewoon rammen alles af. Ik heb er echt heel veel zin in. We gaan 200 kilometer rijden hè. Dus, we zeiden net, we zitten meer in de auto dan bij de locaties. Hoe ziet je dag eruit verder? Wat wordt het allemaal? Hier sta je buiten? Hier staan we buiten, allemaal binnen. Dus we hebben zometeen een huiskamer, dan hebben we restaurants en kroegen. En dan eindigen we hier in Leeuwarden ook in mijn favoriete muziekcafé van Friesland in de Scooters. Ja. Je moet het toch even zeggen. Het geert on, toch? Het geert on! Ja, geert ervan. Dat komt helemaal goed. Ja, ik heb er zin in. Let's go. Let's go. Dankjewel Willem. Hey, ontletters petten. Shotje. Nee, yes. Oké jongens, we zijn nu op Oordenhoven bij de start van de Elfstedentocht Concertentour. Gaat beginnen vriend. We gaan het doen. Het geert on! Het geert on! Been waiting all night for the midnight train. Oh, that midnight train. I'm ready to find the woman I need. No midnight train. Oh, no, now.